We hadden eigenlijk subsidie gekregen van jeugd om in de zomervakantie wat leuks te doen. En dat is vanuit jeugd aan zet. En dat houdt eigenlijk in dat we de jongeren stimuleren om zelf activiteiten te organiseren, dingen te bedenken en dat ze daar ook wat in leren. Nou, zo hebben we dit project begaan. Samen met het stationeteer die had ons benaderd om dat we een project willen organiseren. En dat hebben we samen met mijn groep compleet gegaan en ben we aan tafel gegaan. En zo ben we op het idee kwamen om een buikschuifbaan te organiseren voor de band. Klopt. Nou, we hadden, de buikschuifbaan is een groot succes. Die hebben we al een paar keer gehad, maar we hebben ook een fietscross gehad. We hebben bingo die van alles en nog wat. Verschillende dingen. Ja, superleuk. De band is hartstikke enthousiast. De opkomst is heel groot. Ze konden zich opjan en nadat we al succes, nou ben ik alleen nog maar meer band kwamen. Leuker dan ik verwachtte. Ja, ik vind het zelf ook heel leuk om mee te boeien te zien. Dus, we doen dat zelf ook lekker mee. We zien ook gewoon dat de band in het dorp wel zin houdt om iets leuks te doen. En nou, bij Chinon is het hartstikke leuk. Iedereen die wil bij mij werken. Ja, dat had ik me wel verbaasd. Dat iedereen die wil mij helpen, mij een loon of mij het helpen om dingen op te helpen en zo. Het hele dorp had wel zin in iets om iets leuks te organiseren met mijn klanten. Nou, we hebben van plan zeker om dit een keer opnieuw te doen.